Al 30 jaar is de gemeente Smellingeland dwaande om uitbreiding van de vaarwij voor elkaar te krijgen. En nu lieken het lang om klaar te komen. Die drachten hier ze van de provincie nog eens goede argumenten op tafel lijn. Een onafhankelijk rapport maast de rest dwan. Maar de verbjuistering van de gemeente en drachter ondernemers bloot het zijn van uitbreiding op een nij op reet. En dus komt er geen ruimte van gruttere skippen en meer ongeveer over het wetter. De bedrijven die er afhankelijk van binnen poer. Zo'n ramp betekent voor de aangelegen bedrijven die je rond in de stad leiden. De grootste mogelijke klassenskip die je nu komen kennen is klasse 4. Dat is met een 1500 ton skippen. Daarna is skip die daar gebouwd worden voor de toekomst. Dan zou je klasse 5. Dat we kennen met dezelfde meestal, met dezelfde brandstof. Dat is volle goedkoper om te vervieren en dat is ook de toekomst. Dus daar moeten we gewoon hard. Er zit zowat een verdubbeling in van de laadcapaciteit. Dus daar kun je hem net omheen? Daar kunnen we gewoon net omheen. Want dan komen we gewoon gigantisch op achterstand te staan. En het kost dus tonnen op jaarbasis. Alleen al als van de wild zijnde. Dus laat steen van Haag die verder met een Kielstra. En af en toe miljoenen. Dan is de concurrentiepositie hierbij. De provincie steekt wel geld in het uitbaggeren en verbreden van het Van Haringsma-kanaal naar Ljouwert en de vaarwij richting het Jereveen. Dat zou het meest rendabel wezen. Klaas van der Wiel begreep er neer van. We moeten net al in de share naar het geld, wat er mij gemoeid is om die miljoenen te investeren, maar we moeten ook share naar de toekomst staan, naar de arbeidsplakken die er mij gemoeid binnen en voor de toekomst die je voor het bedrijventerrein op Wijlijn is. Dus neem alsjeblieft een heroverweging om dit wel terug te zetten. Op hoe dan ook, maar een manier te vinden om je wel te komen met die grote schepen. Dat moet gewoon gebeuren. Punt.